Instellingen wisselen. Oh ja, jij hebt wel jij hebt wel Trout. Zo Ja, Trout en Otani. Maar ja, Otani die gooit niet, dus die speelt niet. Dus dat komt goed uit voor jou. En zo, die chat zou het nu moeten doen. Op zich heb jij qua team niet heel verkeerd hoor. Mijn team is niet slecht, maar ook zeker niet goed. Nee. We hebben alle twee een bronzen catcher, dat is wel jammer. Ja. Hey Louis, bedankt dat je al intuned, maar ik heb de instelling al gewijzigd. Nu kan je wel chatten. Bedankt. Welke Louis is het? Louis Sinders. Ja, ik hoor jouw stem ook top. Welkom weer bij nog een wedstrijd in de eLeague. Wedstrijd nummer 21 alweer. Tussen Tijn met Takker en ikzelf. Tijn, stuur je challenge maar. Kom maar door. Even kijken. Oh, ik zat bij teams nog. Je hebt gestuurd. Challenge received. Weet je al wie je gaat gooien, Tijmen? Ik denk Grinky voor 1 of 2 inningen. Ligt eraan hoe lang die vol kan. Want zijn energie is laag. Ja, precies. Dus ik wil Verlander wil ik even sparen nog. Zo, wow. Mijn IRA is 9,38. Dat is niet best. Nice. Zo dan. Natuurlijk, oldschool. Ik ben on the road, hè? Ja, even kijken. Vorige keer speelde ik in het BP-pak tegen Angelo uit. Toen had ik ook gewonnen, dus dat ga ik gewoon nog een keer doen. Otani is aan de beurt, maar kijk, Otani is ook moe. En die heb ik morgen nodig tegen, die gaat tegen Schonewood. Ben ik de enige kijker behalve jij zelf, Stinda? Nee, Louis, er kijken 4 mensen. Dus er kijken nog 2 anderen. Wojo. En ik. Ja, en nog 1 iemand dan. Dus jij en nog 1 iemand. Ja, dat is niet best. Dat geeft niks. Ik merkte wel dat echt de eerste... Ja, tussen mij en Roelie, maar toen volgens mij kwamen mensen erachter. Mensen daar hadden volgens mij iets meer verwacht als in facecams en zo. Ja, zover zijn we helaas nog niet. Ja, maar we hadden toch ook zo'n sponsor die uiteindelijk terugtrok omdat het te kort was. Ja, klopt. Ja, als we die hadden was het Ruwender kijkt ook nog, kijk. Gezellig. Ja. Hoi, groetjes vanuit Dongen en zelf spelen van Twins Oosterhout. Wie ben je dan? Hè? Want Ruwendrik speelt bij Twins, die staat bovenaan. Ja, maar hij is de hulpdienst voor die pitchers die elke keer nekbreek van die homeruns die is dat het? Ja, of van al die nekjes die nu kapot zijn van al het verwijt gooien. Hey, hulpdienst Dongen, ik denk dat Dave Jansen wel langs is geweest bij jou. Dat is een partij blokken hoor, tegen ons. Dat was aan het keepen. Here's the center fielder Mike Trout. And we are ready for some daytime de baseball. ex-monkeyball is de noodzaak voor deze e-league minder. Ja, zeker. Helaas wel. Maar daar gaan we. Mike Trout tegen Zach Greinke. Infield in the overshift here. Now the pitch. Called a strike on je moet wel oppassen, want Zach Greinke Zach Greinke had gewoon een home run, hè? Ja, ik heb het gezien. Counts even to Trout 1-1. Lots of sunshine in the forecast, 83 degrees here at first pitch. 2 balls and a strike to the Angels leadoff hitter. The 2-1. Ja, ik denk dat je een fastball krijgt met Trout. Ja. 2 balls and 2 strikes. Dat was even hoog als die bom die hij sloeg in het echt. Nou nee, die voor mij was gewoon wijd hoor. Ja, precies. Voor mij was wijd. Here now the 2-2. Swing dan. Waarom swingt hij niet? Ja, had ik laatst ook man. Toen wou ik check swing, toen zoek je helemaal, toen wou ik helemaal staan, toen check swing. Just early ook echt, die had ik gewoon volgemapt. Fuck. Is hij weg? Hanger. Ja. Is hij weg? Hey, lekker Tommy La Stella.
Kijk, beuken kan ik wel. Tegenhouden wordt een andere kwestie. Laat één change-up gelijk hangen. Ja. Ik vroeg hem laag voor een wijd. So go after the first pitch and bounce it into foul territory. Rendon, vorige keer. Oh, dit is trouwens. Oh nee, ik wilde zeggen rematch van de World Series, maar Rendon zit natuurlijk niet meer bij de Nationals. Turned on down the line. Oh, and he can't come up with it. In time to first, and there are 2 away. Vol met PCI, alleen early. Hij gooit niet zo hard de Krinky. Zo, die Justin Upton staat 91 cent. Dat is ook niet best. Here it comes. Oh, here's a ground ball out to the shortstop, Correa. He's got it. And a low throw to first that bounces as he can't hang on. Tuurlijk. En nu een home run erachteraan. Ja, eroverheen. Home run eroverheen, kom maar. Hier, kijk, Jason Castro. Deze man slaat 400, hè? Ik kan er helemaal niks van. Bij statistieken. Jason Castro, the catcher, is in. Fouled off. He takes his first cuts in this one with a man at first and 2 away. The 0-1 on its way. And he gets him to swing through that one. He's in control 0-2. Down 0-2 to a guy with this much weaponry, 5 pitches he can go to, not looking good. This is hit high in the air out toward left center. Oh, Alvarez kan alleen maar slaan. Alvarez has it and the inning is over. Nou, 1 punt gemaakt. Op een change-up. Of de schade kan beperken. So digging in now, Jose Altuve. He'll lead things off here in the bottom half of the first. And he'll step off and try again. Kijken. 92. Oh, nice. Maar 2 verschillende snijden. He's ready. Here's the first offering. Now a ball lined toward the gap in left center. And this is into the alley and ought to be good for extra bases. And the Astros get something started right away. It's a leadoff double. George Springer the next to hit. And it's fouled away. The 0-1 pitch. Oh, het staat best wel goed met George Springer. Ja? Oh shit. Swing and a miss on the fastball, and it's 1-2. Threw that fastball right by him. He had no chance to get the barrel for that one. Fastball swung on and missed for the first out. Ah, dit is mijn beste slagman. En Jordaan zo voor 77 cent. Dat is nog nepper dan... Ja, weet je wat het is? Deze man pitch is zo nep pitcher. Dit is maar 1. Juist. Dit is good timing, hè? Laat me niet naar thuis gaan met... And the runner from second will stay put at third, so they're runners at the corners now with 1 away. And that'll bring up Alex Bregman as he pops the first pitch foul behind the plate. And he's got runners at the corners here with only 1 gone. In the dirt and blocked behind the plate. Good job to get to that quickly, though, and the count will even at 1. Oh. And the slider's in the dirt as he lays off it for a ball. Hey, lots of guys get too aggressive in a spot like this, but he's done a nice job of gaining some count leverage. Look for him to put the ball and play hard. Great pitch down as he couldn't get extended on that one, and he's down on strikes for the Carlos second Correa, out. de grootste cheater van allemaal. First offering on its way. Carlos Correa stands in as he looks at a called strike. Runners on first and third, 2 away. And this is foul tipped at the plate right off the arm of the catcher behind the plate. Ouch. And a changeup here, but that's taken low in the dirt for a ball. 1 out away from stranding that runner. Took something off there as this pitch is in the dirt, but handled quickly behind the plate. And a good idea to hang close at first as he'll make it back easily. 2-2. Here it is. Wat gebeurt hier allemaal? Is dit de catcher of een dropper timing? But it's a full count now, 3-2. Here's the payoff pitch. Oh, dat was er klaar voor. Down into left center for a base hit. And the run will come in to score from third as that'll knock things up at 1 apiece. Here's Michael Brantley. And on the first pitch, he grounds foul. Brantley is known to have an incredible ability to make contact when he swings the bat, becoming a rare thing to see him swing and miss.
Ken ik het teamplays gaan maken. Weet je wat mooi is? Nu heb ik allemaal goede spelers gehad, met goede slagmensen en nu is het huilen. Bij mij ook. All set for the start of the inning and standing in one of the best two-strike hitters in baseball. Ik weet niet, met Simmons kan ik nooit slaan. Nee, de game heeft hem te weinig power gegeven en ook veel te weinig armstrength. Armstrength, jongens, belachelijk. 81 of zo. Terwijl hij in het echt best wel aardig... Joh, die man is kanon gek. Dat is niet normaal. Heel leuke checkswing trouwens. Fly ball and a straightaway Ja, dat is left. volgens mij vol erop. And Geen pop Alvarez heeft will be hij. Oh nee, there hij for zit the gewoon first naast. down. Wel goed timing. And now for the Angels, David Fletcher. He'll get to take his first cuts here. Now the pitch. And he holds up here, but the pitch is a cold strike anyway. One out, nobody on. A little quick on that swing, and he finds himself behind 0-2. Die curve was zo traag. Nothing in 2 count, and the pitch. He didn't look overly fooled right there because a lot of pitchers will go to the breaking stuff 0-2, but he certainly looked ready for a breaker on that pitch. Hanger. Ja, Line toward the gap in left center. That gets down, and he's got Ja, himself maar a ik base geloof hit. die fastball ook iets hoger. Zo, is dat ook gewoon 360. Kan er nou. Gaan jullie de playoffs halen dit jaar, timing met Quick? Weet niet, man. Als die pitch krijgen wel. Next batter to Of the ja, plate, dan kunnen we het wel Brian doen. Goodwin. Maar As the first pitch to him is a changeup that can't Moet find wel the die zone. pitch It's hebben. ball one. First shot for him here with a runner at first now and one away. Grounded up the first baseline. Greinke ready now, the 1-1. And there's a base hit on the line. Uncle Brantley heeft een noodle. Zo, zegt dat wel, maar. Throw back in. He'll advance 90 feet here and move up from second to third. Kijk, nu moet ik wel, hè. Wie ga ik laten pitchen? Dat is de grotere vraag. Je hebt geen vertrouwen in je pitcher. Zeker Kijk, niet. ik Jij hebt Greinke, dat is wat anders. erop, hè, en toen sloeg gewoon een bom. Ja. Deze man gaat het doen. Random Marsh. Wie zet je erop? Wie heeft nog de kleinste kans voor een dubbelplay deze? Brandon Marsh will look to provide a little punch off the bench as he'll hit with runners at the corners and one out in the inning. And Greinke gets ahead with the fastball, nothing in one. Runners are at the corners with one man out. Ik begin hem altijd hoog en dan adjust ik naar beneden. Al vaak. Of ik moet echt vol op een on-speed pitch zitten, dan zit hij al laag. And he lays off this one down and in for ball 2. Wat vooral online normaal, in ieder geval. Dit jaar niet, heb ik geen idee. Maar eerst was altijd mensen die altijd fastball binnenkant hoog gooien. Als ik altijd te laat op als ik het jaar niet al wel had. From the belt, the pitch down the left field line and deep. And this will wind up a foul ball. Runners are at first and third, one away. Grounded to first. Turn hem alsjeblieft, alsjeblieft. Yes sir. Zeg nog, het is eruit kan lopen misschien. Zonde weer dit jongen. Nou, nu moet ik een bullpen game en dat is kut. Mij alleen Je had je pitch gewoon moeten vertrouwen, maat. Ja, dan had hij het wel leuk. Forcing to see, zo hetzelfde. En dan change-ups. Houston, Yuli Gurriel. And now a pitch on the way. Well behind that fastball. It's a swinging strike. We're going to see him throw that hard fastball early and often. Middleton is a guy that you'll notice attacks hitters with a high-velocity slider. Not the old sweeper. He really fires it in there and snaps off big numbers. Why not? Into the box now, Martin Maldonado.
Mostella has a play. Looks it into his glove, and there's one gone. Ga die wel, joh. Geen tijd. Ga je hem laten... Zo, 1-1 met de bom. Je gaat hem eruit halen? Ja, want het was al mijn laatste inning, zei ik voor hem. Weet ik, maar hij is 1000 voor je met een bom. Ja, maar ja. Misschien was het ook wel een beetje geluk, hoor. Hier heb ik nog mee gespeeld in HJ. Hij lijkt wel, ja, op het spel. Weet je, in het echt... Dit niet slaan. Wat? En hij geeft een slag, doe het maar. First swings for him in this one with a runner still at first and one gone. Swing and a miss, and he's quickly in the hole 0-2. Nothing in 2 count and the pitch. Oh, and he can't catch up to the fastball as he swings and misses for the second out. Back to the top of the order now, and that'll bring in Jose Altuve. Ik zat naast hem in springtraining. Fastball too high to start him out here 1-0. Yes, he did. Tried to hold up there, appeal down to first, and no swing. It's ball 2. 3-0 Wil now. maar slag gooien. Wow, this is the kind of count you'd like to get your superstar hitters in, right? 3-0. You can bet he has the green light on this Nederland is de slag. And that misses ball 4, so it's first and second now with 2 out. Skied into straightaway right. Waiting on it is Goodwin. Makes the catch, and that'll retire the side. Deze man moet wel 2 innings gooien voor mij, hoor. Nou. Misschien word ik in deze game level 86. Lekker. Kijk, Welk level ben ik? Ja. Ben ik al level 10? Nice, Mike Trout is op en ik heb geen lefty. Wil je een lefty gooien op Mike Trout dan? Mike Trout contact lefty is 83 en power 88. En first righty is 90 contact en power is 112. Hoppatee, kom met die righty dan. Ja. Brad Peacock, the 6'1" right-hander, will be the one to get the call from the bullpen here. Het wil zien, dus het echt. Third set to get underway, and next will be a ja, speed threat in the form of outfielder Mike Trout. Komt hij ook weer. Ja, First pitch on its way. Zo. Seam slider forcing net op curve. Wow. You can definitely tell with that foul off right there that he's picking up spin on this pitcher's off-speed stuff. Maybe expect a fastball on this next one. And he fouls Way this to one fight off. it off. Daar ben je Mike Trout voor. Again, he sends it out of Hoe play. kan hij die slaan, maat? Dan kies jij er wel in. Swung Hey, on and check missed. swing. Didn't even come close to contact on a ball way out of the zone. 1 out. Mike Trout performt een beetje van mij, hoor. Hebben we deze gast weer? A hot start in this one. Homered his first time around. Off-speed pitch in the dirt as he takes it for a ball. Sla ik veel beter met lefties altijd, jongen. Ik ook. Pulls this one into the air out into right field. Maar zodra ik een lefty in het spel heb, jongen, dan kan ik er echt geen bal van. Oh, ik weet niet. Het zit zo erg in mijn hoofd, man. Ja. Deze man sloeg vorige keer tegen Roendrik 3 bommen. Echt? Here's the first pitch to him. Hey, ja, check swingt een keer. Bases are empty here with 2 men out. Mooi man. That evens it up 1-1. He's got that certainly timed up now. I'd be shocked if the pitcher goes to the well 3 times in a row with off speed. That nibbled the corner there, but missed 2-1. Fouled away. Oh, klont, jongen. Mike schuld. Ik zet het ding weer ernaast. Ja, ik trap er niet nog een keer in, hè. Hey. Justin Upton would be next. Komt toch. En nu komt hij nog een keer.
And good work there. This is taken for ball 4 and the Angels have themselves a 2-out base runner. 2-12, dus hij kan het wel. Here's Justin Upton now, and we'll see if they can make him pay for the 2-out walk. Always considered a big no-no, of course. 1 ball, no strikes to count. This is hit high in the air out toward left center. Left fielder getting chase. He tracks it down, and that will end the inning. Bottom of the third now, and standing in the outfielder, Yordan Alvarez. The left fielder. Now a swing and a miss. Took something off that one, and it's strike 1. Man, that pitch had the look of a fastball. Straight changeup, bottom fell out of it. Oh. Hard hit to first. Alsjeblieft erheen. Hey, gewoon langs. Yes. Ik kreeg niet zo'n meter voor mijn dingen bij die 2 honkman. Oh, echt? Ja. And that'll bring up the former first Ik wilde gewoon een change in de grond gooien en dan gooi ik hem even. So take a look at ball 1. Gewoon verslag. Oh. Can't sit back long enough and the count evens up at 1-1. Alvarez gets his lead at first, nobody out. Inside here with the hard stuff, and it's 2-1 now. Oh, het zat op de fastball in zijn hoofd, jongen. That's a tough pitch to do anything with. Yeah, good luck, but hey, a high Ja, fastball Simmons. all of a Let's get sudden it. becomes really dangerous for a pitcher if it's not spotted above the Jezus, zone. Bergman, wat ben jij sloom, zeg? Gaat Stijn de playoffs nog halen? Nou, als ik de playoffs wil halen, dan moet ik deze nog winnen. Kijk, Tijmen is op kans. Oh, Bob zegt dan nee. Okay. En weet je wat het mooie is? Bob kent er helemaal niks van. En Bob gaat in het echte He's playoffs had niet some halen, ik wel. success so far, but he's going to need to continue to throw strikes early on in the zone because the more they see this guy, Tijmen, sooner ga or je later de they're playoffs going to halen figure him out. In dit spel? Ja. Nee, man. Nee, hoeveel ben je? Nee, Je bent 2 toch of zo? Nee, ik ben 1 na laatste. Oh. Ik, hoe heet het? Ja, 1 na laatste met Martijn. Martijn en ik hebben al Maar 2 volgens mij als ik gewonnen. deze verlies, dan staan wij gelijk volgens mij. Kan wel, dan heb ik er 2 gewonnen en 3 verloren of zo. Ja. Michael Brantley would be next if they can keep this Deze inning man ook alive. al op. And this misses for ball 4. The second die walk zoekt he's voor surrendered die here in walk-off, the hè, first voor jou. 3 innings. Ja, klopt. Around the stretch. And he goes and chops En this dan one weer out ground toward out. second. Ja, ja, doe het maar. Lekker jochie. Walk doesn't come around to hunt him, 3-0 as that choke, ends the inning. zegt die Bob. Ja, weet je, shit happens. 6 Ja, om 1, toch. ik ben 6 om 1 in de 100 series. Ja, Now at weet the je, een plate, keertje verliezen Jason hoort erbij. Castro. Flied out in his first at-bat, so make him 0 for 1 so far. And this pitch is Anders, right nou, down niet the op pitch, middle, niet op strike pitch, one. niet op pitch. Die, ik kan net zeggen, die wilt die toetsie me recht ook meer niet. Niet op bal, niet op bal. 1-1 to Jason Castro. Kan, ik zat daar zat ik dus te cheat op offspeed en toen zag ik even... Ja, check swing! He broke the plane as yes he did. It's ruled a strike. Is dit een strikeout? Not close with that one. It's way above the strike zone. The 2-2. Goed Kom zo. op, man. Lekker, lekker, Is lekker. Andrelton Simmons. Komt hij hem die offspeed pitch, want daar durf je fastball te gooien. Sowieso durf ik dat niet. Tot nu toe heb je fastballs alleen goed geslaagd. And right into the shift. This will get fouled, so they'll do it again. 3-2. Zo, dat is wel nasty die op 2 slag. 3-2. And Goed he lays gezien, off jochie. their ball Lead-off 4. walkie. So the leadoff man is on here to begin stands Haal hem maar eraf, hoor. Man. In now Put a is fork in him. Simmons. He's So far done. 0 for 1 with a flyout. Ik wil Ja. even een We double play. weten allemaal dat Ruwendrik de league gaat winnen. Tegen wie gaat hij in de finale tegen spelen? Denk jij, Tijmen? Wat zei je? Tegen wie gaat Ruwendrik de finale spelen? Heeft Bob nog wedstrijden om te spelen of niet? Ja, ook nog 2 volgens mij. Tegen wie? Ja. Ruwendrik volgens mij. En Angelo nog. Dat zijn nog
Het ligt eraan wat hun... Oh, anders reageer je even niet, maat. Jordan is. Jordan kan alleen maar beuken. En een noedel. Lijkt net Roelie in het buitenveld. Godin, je moet wel. Maar het is wel weer mijn 7, 8, 9 slag. At the plate, David Fletcher pulls this Ajo, one in the air out to is niet left. weg. Catch is made. Here comes the runner from third. Yeah! And the run is in to score as they'll grab the lead. Wat ook met de here, livestreams van de 2-1. hoofdklasse wedstrijden. Als het goed is gaat het gewoon door zodra de echte wedstrijden beginnen. He reached on a single in his first try. Yeah, and they take another single right here. And late reaction. Alweer! They got him. Zo eindigt ook al die pot met Hendrik. Hoe kan dit nou, jongen? Ik doe 1 stapje erbij. Ready. Here's the first offering. Volgens mij heeft hij de stapje nog niet eens gezet. Dat is wat veel, man. Great job by the pitcher right there, changing eye Zijn levels. er ook niet tegen kredietsmogelijkheden met de eLeague If he spelers? could throw some four seamers Nou, up in the zone like that, it could mooi work is for him. dat we allemaal een foul hoofdklasse ball. spelen. En je kan gewoon hoofdklassewedstrijden komen kijken. Dan kan je gewoon hoi zeggen na voor een wedstrijd. The next En je hebt van die gasten zoals bijvoorbeeld Tijmen Takker en Bob van der Meer. Liner En into right Hendrik, die center. hebben That's a allemaal base een hit. beetje een He soort van takes the turn and ego-problemen. heads Dus for het kan zijn second. dat die niet... Ik ego-problemen, niet mooi maat. zeggen of zo, een beetje Position big with league. two away. Weet je, die gasten zitten er nou nooit bij. Maat, ik ego-problemen. At the plate Denk now, even nog een Ken keer na. Middleton. He'll take a look at a pitch too low. It's ball one. Runner in scoring Guriel, position with two Maldonado en Smith. Dan rijdt hij op. Ik heb trouwens ook mijn lefties al kapot. Dus deze man mag op. Pinch zitten. Zeg maar Matt Thijs of Anthony Bamboom? Doe maar Bam Boom, waarom niet? Nee, Matt Thijs. Jammer joh. Oh, sorry. Matt Thijs will look to provide a little two-out thunder off the bench as he'll hit with Is a runner homer at en hitter second Sepp and two Visser away. ook van de partij? En Sepp Visser is vandaag niet van de partij, helaas. Heeft hij al een homer ingeslagen weer in de openingsklasse in de oefenpotjes? Ryan Presley gets the call from the bullpen to pitch in relief. Holland Series dit jaar, Quick versus DSS. Nou, ik ben heel benieuwd. Ik denk, ik heb... Ja, daar durf ik ook geld op te zetten, dat het niet gebeurt. Now you can see he's working around this guy right here. Why not? Ik durf geen First stapje bij base mee te is zetten, open. want dan Walk wordt er wouldn't be the afgegooid. worst thing in this spot. Outside, 3-0 Ik zag jou, ik kan bijna gaan gooien, man. Zoek Sepp een homer in gisteren? Waarom heb je het niet verteld? It'll be interesting if he comes Sepp, in waar ben the je? zone Sepp zit te kijken, dat kan niet aggressively anders. here. With the base open, he doesn't have to. in there for a called strike. 3-2 now. You know, I think that curveball in the previous pitch had him thinking about getting another one. And we'll have yes, to leave sir. it there as this is. Ik heb in ieder geval de lead. Ty Buttrey gaan doen. Ty Buttrey, Wie zeg je? right-hander Ja, dat zeg standing ik ook 6'6", will take over pitching duties here. Louis, kom jij de volgende keer bij ons bij Bottom mij of the kijken? Dat is inning now, gezellig. and Dat je digging dat in to vaker bat doet. next, the Cuban import Yuli Gurriel. Oké, dan pak ik hem niet. And that'll get Gooi on hem uit. through into left for a leadoff single. Bijna 2 in het weekend. Sepp is zo goed. To the plate now, Martin Maldonado. Vorig jaar kon Sepp nog geen water meer Comes raken. up empty, it's strike one. Buttrey, originally from the Tar Heels, a dive and he knocks Ja, it dat ben down. je zo goed. On the recovery throw speed. is in time to get the out at Even wat first. What a looptraining doen, heads-up man. play. Zo, ik heb al mijn pools in mijn team. Weet je hoeveel speed die man heeft? Wil ik het wel weten? Die heeft 0. Hoe werkt dat 0? Dan sta je dus gewoon stil. We'll get a chance Oh, with a runner nee, in Josh scoring Reddick. position here as he'll pinch hit Niet now with Reddick. one away. Wel toch? Yes, het is hem. And a good idea to hold off on that Right. swing. It's ball one. He would have had to go with the old school Tommy Hawk approach on that one if he wanted to get on top. But he was able to lay off it. 2-0, here it is. This is on the ground over to first. And he'll take this Right. one to the bag for the out. But meanwhile, the runner will move up 90 feet to third base. Nu moet hij even doorkomen, die Altuve.
Hebben we het stadion nog gecheckt op het trashcans en zo? Ik heb de GameStart uitstaan. Yo, wil trouwens helemaal niet, man. Ja, weet je wel, je bent een lefty. Wat gaan we gooien? José. Je piep, José. Ja. Oh, ik zat weer op die fastball inside, jongen. Oei. Bijna 2 homers in 1 weekend. Hey Louis, ik zag laatst je tijdens TV. Beetje jammer dat je me erin hebt gegooid zonder... Ik wil trouwens jou aanklagen voor privacy claims, want ik heb nooit toestemming gegeven dat je mij in een filmpje zet. Gewoon een filmpje te zien. Hey, Frambert, die heeft ook meegespeeld. Mooi man. Praat je mooi Engels. All ready to go in the top of the 5th. Now coming forward, the veteran outfielder, Mike Trout. Kijk, dit ook al heeft Mike Trout net prestatie. Het is wel lefty righty dit, dus dat wordt makkelijk. Here's the first pitch to him. Valdez, a native of the Dominican Republic. He's in his rookie year here at the big league level. Check swing, but he held up in time. Ball 1. Niet jouw bal, dus mij Trout wordt 125 discipline. A couple strikeouts early in the game, but he's done a much better job in this at bat, trying to get ahead and put himself in a good hitter's count. Ja, niet jouw bal. Nee. Wil je niet fastball. Power hitters in the game that would let that pitch go by. Oh, and here's a drive. Well hit out to straightaway center. Back goes Springer. Gone to lead off the inning. Lekker. Dat was raar, jongen. Ja, waarom deed je mannetje niks? Nee, bij mij zei hij dat die bal in het veld bleef. Oh. Mooi. Daarom bleef ik daar gewoon zo samen, omdat heel dat balletje gewoon in het uitzit. Ja, en die dingen zat. Ja. Here's Tommy La Stella now. As he'll look at a breaking ball that misses for ball 1. A hit in 2 tries for him so far. Now a swing and a ground ball. Tommy La Stella, but a foul ball, 1-1. De verrassing. Eigenlijk is Jason Castro de verrassing. Swing and a hard liner to center field. Beetje vang je hem. Springer is right there, 1 down. Mijn outfielders zijn niet zo scherp op die ballen, man. Nee, vooral die Alvarez zag ik net. Ja, joh. Maar mijn rechtsvelder is ook niet zo lekker, hoor. Bradley. Ja, die kan ook laten reageren. Oh. Vroeg, want als je te laat... Oh, te vroeg. The wind-up and the 0-1. Geeft niks. Rendon heeft nog geen bom geslagen, dit potje, dus die moet nog. Fastball, well outside. Begrijp ik echt niet, hè. Ik mis hem echt net, die perfect release. Gooit die helemaal weg. Komt omdat hij net de bom heeft tegengehouden. Snap je? Ja, joh. Good job to work the count and put himself back in the driver's seat. Started off with 1 strike and nee, wat doe ik nou? Oh. Anders wacht je even voor die bal. And that's the second out. Ja, 43 speed, niks aan. Ready now, Justin Upton. It was a flyout for him in his last trip. Almost, Matty. Almost went deep his last AB. Certainly just missed it. With this guy's big power, he's feeling pretty good at the dish. Look for him to try and get on something and drive it out of the yard this AB. And Upton swings and misses on a good pitch that time, and it's quickly 0-2 now. En doet een klein beetje I got to commend him a little bit. Lead off homer, and now he's 1 pitch away from getting out of this inning without any further damage. High in the air out to center field. Carry ball. Nee, die heeft hij wel. Zo, en nog pimpen. Have room out there as he puts. Set now for the bottom of the 5th. And former World Series MVP George Springer bats next. Ja, lekker. Way to get in there. And this is taken in for out number 1. Doe het maar, Takker. Kom op, jochie. Moet jij nog tegen Martijn? Nee, die had verloren. Die had gechoked. Dat was die 3-0 choke. Oh ja.
Scheids! Je gaat me nu niet lopen naaien hè, met dit, nu het close game is. Lays off again and it's 2-0. Kom op trouwens, daarom ben je de beste midvelder. Yes. Heerlijk, goed. Heel dicht bij de perfect. En dan sla je niet ver, hè. Ja, met al die popjes hier. Here comes the first pitch. Started to go around, but it's ruled strike one anyway. Started to go around there, but he holds up ball one. Hier komt hij, jongen. Nee. No offer on that one. 2 balls and a strike. Hier komt hij wat. Interesting sequence of pitches right there. Zo'n fastball inside the hoofd. Kijk hem ketsen, jongen. Hoppatee! Zo. Niet jouw bal, Tuin. Niet jouw bal. Nee, man. Ik zat de hele tijd fastball inside the hoofd, jongen. Daarom klikte ik de hele tijd om hem te slaan. Ook die slider outside. Ja, mooi. 3-1 the final score this Maakt niet afternoon. uit. Die is lekker. The Angels took the lead in Ben the nu 3-3, fourth and eindelijk weer held een on potje until gewonnen. Ik the had weer een end. losing streak Ken van in 3. Middleton Ik takes weer de home the Holland win. series van So vorig that jaar. just about does it for Mark DeRosa, Dan Plezak, Heidi Rockney, and our entire crew. I'm Matt Vasgersian. You've been watching Goed gespeeld, MLB The man. Show. Ja, goed For gespeeld. more, Goed make your gespeeld. way Wie is die over to manager? Oh, dit is die beker. shownation.com. Oh ja. Is dit mijn player of the game? Geen idee wie dit is. Geeft niks. Ah, mooi. Goed gespeeld, Tijmen. Zometeen wordt er nog een wedstrijd gespeeld. Volgens mij is dat Martijn Schoondehoed tegen Rolly Henrique. Kijk, jazeker. Die wordt hierna meteen gespeeld. Dus blijf kijken. Subscribe aan het YouTube kanaal van de KNWSB, zodat je niks mist. Tijmen, heb jij nog iets te zeggen? Nee, man. Wanneer moet Tijmen? Tijmen moet weer vrijdag. Ook tegen Rolly. Ja, dat moet een must-win zijn voor Tijmen. Aangezien Rolly nog niks heeft gewonnen. Weet niet zo zeker. Bianca Vrolijk zegt nog even gefeliciteerd, Tijmen. Gefeliciteerd, Tijmen. Met? Weet ik niet. Moet je los? Dank je. misschien overwinning gisteren tegen HCW. Of misschien met die bom, weet ik niet. Ja, precies. Dat kan ook. Wat hebben jullie eigenlijk gedaan tegen HCW? Gewonnen of verloren? Eerste verloren en tweede gewonnen. Volgens mij. Ik weet niet zeker. Kijk nooit. Tot straks. Tot de volgende.